echt weer. En daarvoor alle je bootjes. Net 10, net 20, nee wel 50, 60 bootjes. Het hele wetter is vol, jongens. En waar is dan het bootje? Want ik toch niet. Kijk, daar is het bootje van de provincie Friesland. En dan komt Maarten van der Weijden. Ik hou hem nou in zicht. Ik hou hem geweldig in zicht. Daar komt hij bij lange halen. Lange halen komt hij nou haast aan. Bij de eerste van de maaizwemmers. Dat zijn een meters 15 mensen. Hij is echt dwanden bij de allerlaatste meters van deze meestertocht. 194 kilometer. En die eindigt dan hier bij de Gruttewielen. Maarten van der Weijden. Wat een respect. Wat een held. Echt, wat een respect. De brancard zit klaar. Ik ben echt benijd hoe hij aanstaan uit het wetter komt. Nou komt hij bij de allereerste man van de Erehagen. Hij is echt banden bij de laatste 50 meter. De laatste 50 meter van de Alvesteren zwemtocht. Friestastisch. Dat is het wat we al jet hebben. Friestastisch. Echt. Nog een paar meter van Maarten van der Weijden. Ja, wat is dit mooi, jongens. De allerlaatste meters. Nog een keer. Elke die spartelt mij het wetter omheen. Suppers erbij in de Frieske kledij. En even zien, die dochterke. Zijn dochterke zit eraan, maar de check. Want dat wordt een kaatsen van Maarten van der Weijden. Maar Jerris naar het loer. Echt, nog 10 meter. Nog 10 meter. En dan is hij er. Dan is de tocht volbracht. Maarten van der Weijden. Hij is nou haast bij een ponton. En nou 1, 2, 3, de tom omheen. En hij is er. Hij is er. Maarten van der Weijden. Hij had het helle. Och. Nou het moment. Maarten van der Weijden zei, mag ik nou op die ridderknop drukken. En dan wachten we op het signaal. 3, 2 en 1. En wat is het bedrag? Het bedrag is. Dit wordt het eventjes. Het lijkt wel de Voice of Holland. Dit wordt wel heel erg spannend. Maar goed, we wachten nog eventjes. Hij is stikkend, denk ik. Nee, hij is net stikkend. Het is hoeveel? Het is in elk geval onbekend. Maar hoeveel miljoen? Haast 4 miljoen euro. 3 miljoen. Nog een 104.000. Zo'n 163 euro. En onbekend. Wat een bedrag. 3,9 miljoen euro. Nou al. En laten we eerlijk wezen. Het is een tussenstand, hè. Er kan vanzelf nog alles bij komen. Er kan alles bij komen, meneer. Dat weet je jou, hè. Ja, dat weet je jou. Ja, dus, ja, zij is het. 3,9 miljoen euro. Wat een mega bedrag. Van deze man, hij zwaait nog een keer. Ik vind het wel bjusterbaarlijk. Want dan is die een brancard kleer, dan is die een rolstoel kleer. Maar Maarten van der Weijden zei, nee jongen, let mij maar te voet. Want ik kan zelf wel gewoon naar die ambulance te herinneren. 4 is het nou, ik ben net. Ik doe dat nog zelf. En luid gejuich. Nog 1 keer. Maarten van der Weijden richting de ambulance. Dit is hier de laatste keer dat het publiek schenken hoe het Maarten van der Weijden hier in Ljouwert is. Hier bij de Gruttewielen gaat er nou richting de ambulance en dan gaat er voor onderzoek. En dan ben ik benijd hoe het bij hem is. Maar ik denk eerlijk zijn dat zijn fysieke gesteldheid dat het eigenlijk heel erg goed is. En als dit al je kleren is, dan kan de restauranteigenaar de ski op maatje. En dan kan die zien van, wat zijn de kosten eigenlijk? Dat je dus duizenden mensen terug dit hele podium zak binnen. Maar dat is net het belangrijkste. Het allerbelangrijkste, en dat wist ook Harm, het allerbelangrijkste is, Maarten van der Weijden is in Ljouwert. Het Olde Kruiske is een feit.